Mike van Hoorn, heerlijke wedstrijd om de week mee af te sluiten. De nogal hectische week. Ja, denk het wel. Met name de tweede helft was voor mij, gaf mij meer vertrouwen en ja, ben ik tevreden mee. De eerste helft had je het nog wat vermoeilijk, hè? Ja, er werd gekozen dat we geduldig moesten zijn. Dat we de ploeg moesten kapot spelen, maar Utrecht ja, is altijd lastig met die twee snelle spitsen. En ja, dat doen ze gewoon goed. En daar hebben we de eerste 20, 25 minuten wel lastig. Maar daarna zeg je wel dat we de overhand namen. En ja, er resteren ook wel een aantal kansen en het doelpunt natuurlijk. Dus nog de dank aan Van der Gun dat hij hem naschiet. Want anders sta je al vrij snel in de wedstrijd 1-0 achter. Ja, ja, zeker. Beide. Jasper stond ook, bleef lang op zijn benen en deed hij goed. Waardoor Cedric ja, keuze moest maken en een verkeerde keuze. Gelukkig maar. Ja, ja, zeker. Tweede helft, een heel ander Ajax. Veel agressiever, veel feller. Ja, we moesten gewoon een schepje bovenop doen om de ploeg om Utrecht kapot te spelen. En ja, dat ging wel aardig. Hoe is het om tegen je oude ploeg te spelen? Ja, toch wel vreemd. Ik bedoel, niet zo lang, heel lang geleden. En ja, om al die jongens weer terug te zien is heel leuk. En ja, je draagt gewoon een ander shirt en dat is ook mooi. Ik bedoel, ik ben heel trots om nu voor Ajax te spelen. En, maar ja, dat is wel apart, dat moet ik wel zeggen. Hoe gaat dat dan in het veld? Wordt dat nog een beetje psychologische oorlogvoering gevoerd? Nou, op het einde wel een beetje, omdat iedereen een beetje moe is en de wedstrijd was gespeeld. En ja, dan krijg je wel een paar opmerkingen naar je hoofd natuurlijk. Van, als je bijvoorbeeld in het doelgebied staat voor hun en dan zeg je, jij gaat niet scoren. Dus, nee, dat is wel mooi. En het was natuurlijk al een tijdje geleden, hè, dat Ajax van Utrecht wist te winnen. 6 wedstrijden in de competitie was Utrecht ongeslagen tegen Ajax. Ja, dat klopt. En ja, dat hebben we nu doorbroken en daar ben ik blij mee.